met de volgende doog gaan beginnen, zitten we op een hoger bewustzijnsniveau. En hoe hoger dat bewustzijnsniveau is, hoe sneller we de tijd beleven. Dat is nu aan de gang. Wat tot 1999 zo'n 20 jaar nodig had, heb ik bijvoorbeeld over de introductie van de televisie, duurt nu nog maar een jaar. Dat komt door ons bewustzijn. Heb ik het over de introductie van de TomTom bijvoorbeeld, of de mobiele telefoon. Dat gaat 20 keer zo snel nu. En dat gaat straks vanaf 2011 nog eens keer 20 keer zo snel. Dus in een periode van 18 dagen hebben we dit soort grote nieuwe dingen. Fasten your seatbelt, zou ik zeggen. 13 en 20 zijn heilige getallen voor de Maya's. Ja, 13 heel uitgelegd. 20 hebben we ook al even te pakken gehad. 20 heeft te maken met e tot de macht 3. E, natuurlijke getal van de van logaritme. Natuurlijke grondgetal. En dat is ongeveer 20, 20,08 of zo. En als we die zevende dag in 20 gelijke stukjes delen, dan vanaf 13/20 maken we een sprong naar een nieuw octaaf. En daarin gaat de tijd 20 keer zo snel. Dus het draait steeds om die getallen 13 en 20. Dit zien we ook in die Maya-tempel. Niet die getallen 13 en 20, want die zitten in die kalender, die ik zo ga uitleggen. Maar wel die 9 niveaus. Ja, we hebben dus al 8, we zitten nu op 8e niveau en we maken straks nog een 9e stapje. Ja, deze tempel heeft precies 9 niveaus en dat zijn de 9 scheppingsronden, de 9 bewustzijnsniveaus die ons helpen om naar dit huisje te gaan, bovenin. En het huisje zouden we het gouden tijdperk kunnen noemen. Daarna zijn we op weg. En via de scheppingsoctaven komen we daar. Dus ja, het zit heel duidelijk ook in concrete dingen die achter zijn gelaten voor ons. Dit is dan die totale schepping. 9 niveaus, waarin we steeds die 13 fasen terugvinden, die 7 dagen en die 6 nachten. En die gaan steeds 20 keer zo snel. En dat gebeurt steeds op die 7e dag. Die 7e dag is de do van het eerste. En in die do springt bewustzijn naar een volgend niveau en krijgen we het volgende scheppingsoctaaf. En dan krijgen we dus ook een do, re, mi, fa, sol, la, si, tot helemaal bovenin. En die twee schokken, ja, ik kom zo bij hoor. Die twee schokken zitten dus hier. Op 4e niveau hebben we een positieve schok gehad. Kwam iets van buiten. Kwamen de ingrediënten, zeg maar. En op het 9e niveau, waar we straks naartoe gaan, vanaf 8 maart 2011, krijgen we weer een schok. En die schok is hier al ingezet, op het 7e niveau. Ik ga het straks allemaal laten zien, ja. Hoe kun je voorstellen bepalen dat het 16,4 miljard jaar is? Ja, dat is 586 jaar. Hoe kun je dat exact moment bepalen? Hoe weet je dat? Gewoon terugrekenen, ja. Vanaf wat? Het zit in de Maya-kalenders. En die Maya-kalenders kun je interpreteren. En daar is wat discussie over. Ik baseer me op het werk van Karl Kallerman. En die komt op zeg maar deze einddatum uit. En die verschilt nogal van 21 december 2012. Ja, dan is mijn vraag, hoe kom je op die einddatum uit? Dat zit dus in die kalender. Ja, maar hoe bepaal je dat zo specifiek? Nou, dan moet je de Maya's vragen. Wat wij gedaan hebben is niets anders dan het interpreteren van een kalender die is achtergelaten. En in die interpretatie zit ruis. Daar kun je verschillende keuzes in maken. Maar zoals ik straks laat zien, past alles, maar ook echt alles wat gebeurd is op deze planeet, in deze interpretatie. En als je hier 2012 maakt, dan zit je hier een paar miljard jaar mis. Ja, want het gaat steeds factor 20 mee. En zit je hier, 9-11 is dan bijvoorbeeld, zeg ik goed, ruim een jaar te vroeg geweest. En zo al die andere dingen. Dus het gaat allemaal steeds veel sneller. Ja. Dus dit is eigenlijk de datum in plaats van 2012. Ja, mensen zeggen 2000. Kijk, ga zelf maar op onderzoek uit. Er wordt heel veel nagepraat. 21 december 2012 is niet de laatste dag van het Tolkien bijvoorbeeld. Tolkien heeft 260 dagen, een rad van 13 en een rad van 20. Ja, samen 260. En dat is een totale periode, een totaal 260 dagen. En je zou verwachten dat de einddatum van alle kalenders van de Maya's samenvalt met die Tolkien. Want dat was een van de 17 Maya-kalenders, dit is een andere. De Maya's vierden bijvoorbeeld een groot einde jaar wanneer deze 360 dagen kalender en die 260 dagen kalender samenvallen. Dus weer in hetzelfde stand staan. Als je 260 keer 360 twee grote raden naast elkaar ziet. Eens in de 52 jaar, ruim 52 jaar, staan ze weer in dezelfde stand. En eens in de 52 jaar werd een groot oude jaar gevierd in de Maya-cultuur. Alle vuren werden toe gedoofd. En alle schulden werden in die nacht kwijtgescholden. En iedereen begon weer vanaf de volgende ochtend met een schone lei. Zo belangrijk was het voor de Maya's om deze 260 kalender, de Tzolk'in, dat betekent letterlijk tellen van de dagen, en deze Toen-kalender van 360 dagen, wanneer die gelijk staan. Nou, als het 21 december 2012 niet de laatste dag is van de Tzolk'in, dan geeft het al te denken over dat hele verhaal. En hoe bijzonder is het nou dat je de winterzonne wendt op 21 december 2012? Dat gebeurt namelijk ieder jaar. Wat is daar nou zo bijzonder? En ook de uitleiding met het midden van de Melkweg gebeurt ook ieder jaar.
En dat is niet op 21 december 2012. Wanneer komen die wel bij elkaar? Sorry? Wanneer komen die wel bij elkaar? Wat komt bij elkaar? Nee, nooit. Ja, dat, vast wel een keer. Maar dan moet je die Zoom-kalender pakken. Moet je uitgeven, weet ik niet. Dat is ook wel bijzonder, maar het is niet zo bijzonder als dit. Want dit is het einde van de Zoom-kalender. En dit gebeurt maar eens in de 16,4 miljard jaar. Dat is niet zo heel vaak hoor. En daar zijn... en daar zijn wij allemaal bij aanwezig. Hè? Dat gebeurt namelijk nu. Dat is het bijzondere. Ja. Dus de 21e... Ja, die film ook, 2012, ik weet niet of mensen het gezien hebben, maar die maakt je bang voor een enorme tsunami. Maar dat hebben we allemaal al meegemaakt. Ja, en als je richt op 2012, dan mis je de boot. Denk ik. Goed, lijkt me mooi om er nu even te pauzeren. Dan gaan we straks met de geschiedenis verder. Oké, welkom terug allemaal. Hier waren we aanbeland, dat is het verhaal van de schepping. In de Bijbel wordt dus gesproken over de schepping die in 7 dagen plaats zou vinden. Maar eigenlijk is het in een periode van 9 keer 7 dagen. En de schepping is ook nooit af. De schepping is iets wat van begin tot het einde duurt. Wat we ook zien is iedere keer dat we omhoog gaan in een scheppingsoctaaf, gaat het bewustzijn omhoog. En hoe bewuster we zijn, hoe meer vrijheid we hebben. Want bewustzijn is niets anders dan een beleving van hoeveel vrijheidsgrade je hebt. Het je realiseren daarvan. Ik maak vaak grapjes, ik zeg, iemand die iedere dag naar het torentje gaat, is misschien wel minder vrij dan iemand die in de gevangenis zit. Want het is maar hoe je eigen vrijheidsgrade beleeft. Het gaat dus steeds sneller. Een dag en een nacht duurt hier 1,26 miljard jaar en hier nog maar 18 dagen. Dus het vertekent enorm op dit plaatje. Nou, die versnelling, dat heeft alles met die getallen 13 en 20 te maken. Want één scheppingsoctaaf duurt 13 keer 20 tot de macht zoveel toen. En een toen is een periode van 360 dagen, zoals ik net al heb aangegeven. Ja, de eerste die duurt vrij lang, is 20 tot de macht 7. En dan kom je uit op miljarden jaren. En dit is nog maar 20 tot de macht min 1. Nou, Kalleman had hier eerst niet 20 tot de macht min 1 staan, dat vond hij raar. Hij had daar eerst de Tolkien-kalender staan, maar dat vond ik weer raar. En ik ben heel blij dat hij het nu heeft aangepast en nu heeft hij hier ook gewoon samen wat ik hier ook heb staan. Dus het is steeds een factor 20 sneller. 8 maart gaan we de 9e scheppingsronde in volgend jaar. En vanaf 4 januari zitten we al in deze. En dat zijn markeringspunten in onze geschiedenis. Dat ga ik nu allemaal uitleggen. Het begon met niets. Er was niets. Alles was ledig. En we kregen daar iets nieuws voor in de plaats. Actie is reactie. Dat is een nieuwe principe. Dat kwam bovenop het oude. En het oude was nog niets. En dat begon, de eerste actie die dat in gang zette, was die slotexplosie van Hunabku. Want eigenlijk is een ster een voortdurende explosie. Al het energie wat wij krijgen, alle zonlicht, is een explosie van de zon. Waterstofexplosies. Maar die slotexplosie was zo sterk dat hij daarna energie ging terugtrekken. Nou, toen werd het heel erg donker in dit stuk van de Melkweg. En vanaf de derde dag, dus in deze periode, zeg maar zo'n ruim 10 miljard jaar geleden, ontstond de eerste zon. Die was daarvoor al samengeklonterd, want we kunnen ons voorstellen dat de materie uit elkaar spoot en dat ging elkaar weer aantrekken. En er werden klontjes, er werden grotere klontjes en er werden uiteindelijk ook bollen, hele grote bollen. En in sommige bollen werd zoveel energie verzameld dat die zelf weer gingen schijnen. En de eerste zon ging schijnen volgens dit schema ongeveer zo'n 10 miljard jaar geleden. En in deze periode, de vijfde dag, dus dit is het, zeg maar, het begin van het licht, er was licht, precies op de derde dag, zoals ik heb aangegeven. Want licht is hetzelfde als trilling, hetzelfde als vibratie, hetzelfde als energie. Allemaal in concreto aanwezig. Hoogtepunt in de eerste keer was de schepping van ons eigen zonnestelsel. Onze eigen planeet Terra, maar ook onze zon Helios en alle planeten daar verder omheen. En de vijfde nacht, zagen we meteorietenregen. En dan zien we nog steeds op oppervlakte terug van veel planeten. Grote gaten die dat nog allemaal aangeven. Uiteindelijk hadden we op de zevende dag niet alleen bewustzijn in de vorm van planeten, want dat is ook al bewustzijn. Onze planeet, moederplaneet, wordt ook al Gaia genoemd. Dat is een levend organisme, bewustzijn. Ook een ster heeft natuurlijk een bewustzijn. Maar er kwamen ook levende cellen. Eencellig organismen en meercellig organismen in de oersoep. Allemaal met actie is reactie. Kun je volledig deterministisch begrijpen. En dat gebeurde ongeveer zo'n 1 miljard jaar geleden op deze planeet. Dat is de eerste keer. En op die zevende dag
13/20 daarvan begint de tweede scheppingsronde. En het loopt helemaal door tot het einde der tijden, 28 oktober. Alleen in die laatste periode krijgen we een nieuwe schepping. Die komt er bovenop. We kunnen ons volgens voorstellen, dit zijn die 7 dagen uit die eerste scheppingsronde. En in die 7e dag, als we die even uitvergroten, dan krijgen we deze tijdsbalk, zeg maar, 20 stukken. En die laatste 13 daarvan, dat zijn weer de scheppingsfase van de volgende scheppingsronde. En dat gaat recursief iedere keer door. Want die volgende 7 dagen kun je weer opdelen. Ja, ze gaan steeds sneller en steeds sneller. Maar dit hele stuk zit eigenlijk hierin. Ik hoop dat dat duidelijk is. En dus gaat het steeds 20 keer zo snel. Ja, en je kunt zeggen, nou, bij die slotexplosie ga je van hoogfrequente energie naar laagfrequente energie, wat wij materie noemen. En hier gaat het net andersom. Van laagfrequentie energie naar materie gaan we weer naar hoogfrequente energie toe. Ja, een soort oneindige lus. Tweede scheppingsronde, die zit dus in die laatste 7e dag van de eerste. Nee, ik sla eentje over. Deze. De tweede gaat over kuddebewustzijn. We hadden dus actie is reactie als principe en we kregen een nieuw principe bovenop. En het principe is stimulus respons. Dat wil zeggen, er komt een prikkel en er wordt op gereageerd, maar op een collectieve manier. Dan zien we bijvoorbeeld terug bij de vissen. Die hebben dat collectieve stimulus respons in zich. Als die worden aangevallen door een haai, vast een keer gezien op National Geographic of waar dan ook, je reageert als één organisme. Die gaan uit elkaar, die komen weer bij elkaar en het is een volledig afgestemde harmonische beweging. Hebben ze niet helemaal geoefend met synchroon zwemmen, dat doen ze van nature. En dat is kuddebewustzijn. Of schoolbewustzijn, dat is hoe je wilt noemen. En we kregen nog veel grotere kuddes, want dan kwamen we op de 5e dag, ontstonden de dinosauriërs op deze planeet. Ja, precies weer op de 5e dag, 3e en 5e dag weer. Dat zijn steeds de belangrijke dagen, 3 en 5. Dinosauriërs die hebben ongeveer zo'n 200.000 jaar hier geleefd. En die stierven uit aan het einde van de 6e nacht. Om plaats te maken voor de zoogdieren. Officieel wordt verteld dat het met een meteorietinslag te maken heeft, maar er zit zo'n 200.000 jaar tussen. Dus dat verhaal klopt niet helemaal. Ik denk dat het was omdat er plaats gemaakt werd voor zoogdieren. En vanaf dat moment kwam het leven niet langer uit een ei, zoals ook bij de dinosauriërs, maar uit een moederschoot. Dat is het kenmerk van een zoogdier. En wat veel mensen ook niet weten, is deze planeet heeft niet altijd oceanen gehad. Aanvankelijk was de landmassa nog een gesloten geheel. Op internet kun je filmpjes zien waarin de planeet als een ballon opgeblazen wordt. En dat verklaart alle kustlijnen. Kinderen vragen misschien, hey, heeft de puzzellijn van Zuid-Afrika, past dat in de puzzellijn, of sorry, van Afrika en Zuid-Amerika, passen die in elkaar? Nou, dan begint de schoolmeester juf hard te lachen, want dat kan natuurlijk niet. Maar als je die filmpjes bekijkt, zie je dat ze perfect in elkaar passen. En ook al die andere kustlijnen. Dus de aarde is eigenlijk ja, een ballon die steeds groter wordt. En doordat die groter wordt, ontstaat er ruimte tussen. En daarin is water ontstaan. En dus oceanen. Hier zien we nog maar een heel klein riviertje, wat nu de Middellandse Oceaan, de Atlantische Oceaan is. Ja, de stimulusrespons is het nieuwe. Nou, we kregen daar nog iets bovenop. Want we kregen oude stimulusrespons collectief en we kregen individuele stimulusrespons. In de derde scheppingsronde. En dat ontstond zo'n 200.000 jaar geleden, zeg ik het goed? Nee, 20 miljoen jaar geleden. 20 miljoen jaar geleden. Met de mensapen. Sorry, meer dan 25. Ik kan het niet goed lezen hier. En de mensapen die zijn heel anders dan de gewone apen. De apen hebben namelijk een staat. De gewone apen die leven in kuddes, de mensapen leven in families. En een silverback gorilla weet precies welke gorilla's allemaal bij de familie horen en welke niet. En vreemdelingen worden er gelijk uitgeknikkerd. Hebben dus geen staat, hier wel. Lopen voornamelijk op 2 poten, de anderen wel veel meer 4 poten. Deze hebben een veel groter brein, er zit dus veel meer ja, hersenmassa in om dingen te doen dan hier. En ze reageren individueel, dat is het grote principeverschil. Ja, hier gaan ze nog allemaal op een gelijke manier, hier reageren ze allemaal op een individuele manier op bijvoorbeeld een tijger die ze wil opeten. Dan gaan we naar het 4e octaaf en dan krijgen we de mensen. De mensen was er niet aanvankelijk, want op de 3e dag ontstond precies volgens schema de Homo erectus, dat is de rechtoplopende mens. En die is genetisch, stamt die af van de mensapen, dat kunnen we redelijk goed verklaren. Maar de sprong van de Homo erectus naar de Homo sapiens, zoals wij hier bij elkaar zitten vandaag, is volstrekt niet te verklaren met de wetenschappelijke evolutietheorie van Darwin. Want die is niet wetenschappelijk. Dat is gewoon maar natte vinger. Er is helemaal nog nooit bewijs geleverd dat dit zou kloppen.